vandaag weer een review video. Een beetje anders dan normaal. Ik heb sowieso een paar disclaimers te doen. Oké. In ieder geval. Zoals je kunt zien ben ik totaal make-uploos. Ik heb een sport-BH aan. Ik heb een roze shirt aan. Die had ik ook wel eerder een keer in een video aan. Maar ik zit letterlijk in mijn verbouwingsoutfit dit te filmen. Een paar disclaimers. Je zal een aantal video's, want ik ga hierna nog een video opnemen. Je zal een aantal video's mij zo zien. Sorry daarvoor alvast, maar het is nu 10 uur of zo. En ik ga over een kwartiertje ga ik naar het nieuwe huis en dan gaan we weer verder met de verbouwing. Dus ik ga me dan niet lopen opmaken. Maar ik neem aan dat je dat snapt. Francesca komt binnenlopen. Ik neem aan dat je dat snapt. Hallo. Kom je bij mama zitten? Die op me. Oh, dat is goed hoor. Oké. Plus, ik kreeg een aantal. Ik lees wel eens van. Oh, je achtergrond is zo rommelig, bla bla. I know. Waar mensen hebben er ook. Veel van jullie hebben er ook onder gereageerd van. Ze is aan het verbouwen, bla bla. Dat klopt. Ik probeer zoveel mogelijk mijn achtergronden clean te hebben. Zoals ja, nu. Oké, ik zit bij Fran op de kamer. Het klopt, ik ben aan het verbouwen. Mijn hele huis staat, of het appartement staat vol met dozen en spullen wat weg moeten en weet ik veel wat allemaal. Dus dan is het naar mijn idee logisch dat ik geen clean achtergrond kan hebben. En zoals nu film ik dit dan tussendoor eventjes. Dus weet je, hou dat even in je achterhoofd. De review van vandaag, de Stylethon Box review van de maand februari. Ik dacht van, oké, zal ik het doen, zal ik het niet doen? Ik heb de producten getest en ik heb ze gebruikt. Alleen met mijn domme hoofd heb ik vorige week alles in lopen pakken van mijn make-up kast. Want dan kan mijn make-up kast zo overgebracht worden. En toen heb ik ook alle producten erin gedaan. Van deze, of bijna alle producten van deze Stylethon Box. Ik ben zo verschrikkelijk slim. Dus ik heb het boekje, heb ik wel. Want ik had ook echt letterlijk het boekje zo neergelegd. Van oké, die producten, nog niet. Op een gegeven moment, sorry voor het geluid, Francesca dacht van laat ik hier gaan spelen. Uiteindelijk heb ik dus wel alle producten erin, of bijna alle producten erin gedaan. Dus ik denk, ik doe het maar gewoon even met het boekje. De mening is hetzelfde. Ik heb alleen het product niet om het te shoppen. Dus we doen het deze maand even met het boekje en niet met de fysieke producten die ik hier kan showen. Mijn mening is hetzelfde. Ik heb de producten gebruikt. Ik heb ze getest. Ik heb er een mening over gevormd. Het is alleen dat ik ze niet heb. Goed. Maar toch wou ik de nieuwe Stylethon Box komt. Ik film dit nu op dinsdag. Dus dan komt hij als het goed is. Sorry. Als het goed is, komt hij eind van deze week binnen. Dus weet je, ik had wel zoiets van, ik wil hem dan nog online gooien. Dus. Oké. De Stylethon Box van februari. We hadden 5 verschillende producten. Zoals gewoonlijk. Om te beginnen hadden we de Lord & Mary Supreme Eyeliner. Eyeliner. Of potlood. Van 18 euro. Dat was dit potloodje. En ik had hem in het groen. Of had ik hem nou in het blauw? Nee, ik had hem in het groen toch. Serieus, ik heb dat ding gewoon gebruikt. En ik had hem in het groen. En even kijken. Weet je, als ik eyeliner of potlood draag, dan is dat meestal zwart. En dat is niet echt met een speciale reden of zo. Maar het is eigenlijk meer, ik gebruik amper oogpotlood. Dus ik heb deze wel gebruikt als een lijntje. Op zich was hij heel mooi. Hij blende ook wel goed weg. Ik heb hem ook wel eens als onder mijn oogschaduw gebruikt. Hij blende oké weg. Vond ik het nou echt waard om... Sorry voor het geluid. Ik kan er niks aan doen. Vond ik het nou een 18 euro waard? Nee. Naar mijn idee niet. Want het is ook niet een extreem goed gepigmenteerd iets. Dat ik denk van, oh, het is echt fantastisch of zo. Ik krijg wel eens trouwens de comment van, oh, je bent zo negatief. Weet je, ondanks dat ik de beautybox krijg, de Stylethon Box van het team van Stylethon, betekent dat niet dat ik elk product maar goed moet vinden of dat ik ze de hemel in moet prijzen of zo. Als de producten niet goed zijn, naar mijn idee, dan zijn ze niet goed. Dan weet je dat.
Dan gaan we verder met de Manacadar. Een van de twee producten van Manacadar. De Lip Locked Priming Wand. 22,50. Ik had hem in een roze kleur. Ik ben sowieso nou al geen fan van lipproducten. Maar dit product heeft dan een prime, ja, een hydraterend ingrediënt in zich. Naarmate je het de hele dag ophoudt, blijven je lippen lekker gehydrateerd. Dat is de claim. Ik heb hem opgehad. Het is een prima kleur. Het was ook goed gepigmenteerd. Werden mijn lippen nou echt daadwerkelijk meer gehydrateerd? Nee. Alleen, wat wel zo was, ze werden niet droog. En dat is dan weer dat ik denk van, oké, de claim klopt. En dan vind ik hem dan wel weer die 22,50 waard. Want hij droogt je lippen niet uit zoals een gewoon potloodje zou doen. Dat is wel heel fijn. Dat is heel fijn. Volgens mij heb ik iets overgeslagen. Ja, ik heb iets overgeslagen. Maakt niet uit. Van Amy T kregen we een klein potje met crème, strobing cream. 29 euro. Maar nu was deze, kon je hem zowel als, dus dat staat hier. Dat staat hier. Je kan hem ook als primer gebruiken. Of als basis voor je highlighter. Ik heb hem als beide gebruikt. Ik heb hem een keer als primer gebruikt. En dat was het meest verschrikkelijk wat ik ooit in mijn leven heb gedaan. Het is een soort van vaseline-achtig met een shimmer. Dat is hoe ik het zie. Op zich had ik al wel zoiets van, oké, dit gaat nooit werken als primer. En inderdaad, dat werkt ook voor geen meter als primer. Ik werd zwaar... mijn huid werd zwaar vettig daarvan. En op zich, dat is ook logisch. Ik weet ook niet wat ik met mijn domme hoofd had bedacht. Maar goed, dat was dus niet helemaal het ding. Hij was wel mooi, want hij gaf wel een hele mooie glow aan je huid. Maar de substantie was niet goed genoeg als primer. Toen heb ik hem gebruikt onder mijn highlighter. En ik gebruik al best wel felle highlighters. Dit ding maakt je highlighter. Ze kunnen je zien vanaf planeet Mars als je dat ding eronder hebt. Het is echt fantastisch. Het is dus een beetje, het wordt een beetje sticky. Waardoor je highlighter er aan vast blijft kleven en niet beweegt. Dat is wel fantastisch. Voor primer niet, maar inderdaad als crème om dan je highlighter overheen aan te brengen. Top. Dan de Manacadar Eyelash Primer. 19,95. Ik ben heel erg verbaasd over dit product. Toen ik het kreeg, het is een klein... Ja, als je mijn unboxing hebt gezien, heb je hem gezien. Het is gewoon een klein mascaraatje, zeg maar. Wit. Je zou hem kunnen gebruiken voordat je je mascara opbrengt. 30 seconden wachten, mascara eroverheen. Of 's avonds als treatment, zeg maar. En ik dacht, ik heb al vaker van die eyelash primers gehad. Dat werkte voor geen meter. Deze, als je hem aanbrengt en daarna je mascara erop aanbrengt, maakt je wimpers zo verschrikkelijk lang. En ik heb van mezelf niet echt hele korte wimpertjes. Maar hij maakte mijn wimpers echt extreem, extreem lang. Dus ik gebruik hem nu dagelijks, want ik vind dat fantastisch. Het geeft je echt het effect alsof je nepwimpers op hebt. En dat weet je, als dan een primer dat doet, dan vind ik dat prima. Hij zegt ook dat hij... dat het uiteindelijk... het is een soort van conditioner voor je wimpers. Dat weet ik niet. Maar ik doe hem niet 's avonds op en ik laat hem zitten. Ik doe hem onder mijn mascara en daar werkt hij fantastisch bij. Dus zeker de 19,95 waard. En dan van Nakomi, de Body Scrub. Fijn. Heel, heel fijn. Ik ben dan weer het type die vergeet om body scrub op te brengen en zo onder de douche. Deze heb ik daadwerkelijk ook getest, want dat wou ik gewoon weten. Heel erg fijn. Het is een coffee body scrub. Laat mijn huid zeer zacht achter. 5,50 euro. Het is een zakje. Ik zeg het proberen waard in ieder geval. Dus dit was mijn review van de Stylo Box van februari. Volgende week of eind van deze week ergens zul je mijn unboxing tegemoet zien van die van maart. Ik heb mijn adres alvast gewijzigd, dus ik krijg hem in het nieuwe huis al. Ik ga niet in het nieuwe huis filmen, denk ik. Kan ik op zich wel doen, hè?
We zullen zien. In ieder geval, ik hoop dat je het leuk vond. Sorry dat je zo was deze maand, maar omstandigheden. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Als je de video leuk vond, doe dan zeker een duimpje omhoog. Dat vind ik heel erg leuk. En vergeet je niet te abonneren. En als je al geabonneerd bent, dank je wel daarvoor. En tot de volgende video. Doei!